En Rick van Velzen, het nummer is net uit, maar het gaat behoorlijk goed. Hij gaat als een speer. Ik ben er heel blij mee. Ik word heel vaak gebeld. En ja, ik denk eigenlijk dat het door de nieuwe single komt. Maar ja, ook de videoclip hebben we een soort van lipdub van gemaakt. En ja, dat bevalt zo goed dat ik vandaag, en dat is denk ik best wel een primeur, kan vertellen dat ik rond ben om een nieuw album te gaan opnemen. En ja, wat er als eerste besproken is natuurlijk dat de eerste beste videoclip, dat een lipdub videoclip gaat worden. Met meer dan 100 man. Ja, mijn zoon die kwam thuis met een lipdub videoclip. En ja, ik vond dat zo leuk. En toen zag ik ook dat de grote held Judge Baker dat ook gemaakt had in de studio in Hilversum. Nou, en ik vind het zo leuk dat mensen zeg maar overal stukjes invallen en in één stuk doorgefilmd wordt. Ja, dat ik eigenlijk heel enthousiast ben. En ik hoop een van de eersten straks bij TV Oranje te komen met een lipdub clip. We hebben besloten om op het album zeker 80% uptempo te gaan maken. Dus lekkere feestmuziek, ook voor feesttenten. Natuurlijk blijft de Smartlab er ook wel in, maar we beperken dat een beetje. Mijn vorige album was eigenlijk heel veel met de Smartlab. Maar we gaan nu een heleboel uptempo nummers maken. Maar ik heb er ook eigen invloed. Ik heb eigen ideeën aangedragen. Daar gaan we nu mee bezig om daaruit te gaan werken. En ik hoop zeker na de bouwvakvakantie dat ik mijn nieuwe album kan presenteren. Dat is bij Mattie Sterke Studios gaan we hem opnemen. En ja, ik ben even nog in onderhandeling met een platenmaatschappij. Dus daar kan ik nog niet te veel over zeggen. Maar Mattie Sterke en ik zijn in ieder geval rond.